Five Nights at Freddy's, we gaan Foxy. Nee, Freddy bedoel ik, Freddy Fazbear. Hallo iedereen, dit is Gusty School en welkom terug bij een nieuwe video. Vandaag gaan we weer de tweede aflevering doen van Akinator. En ik heb deze video al gemaakt. En ik had 2 minuten in het filmpje en toen had ik maar net door wat het in het Engels stond. Dus ja. Hoeveel jaar ben ik? Wel, je kunt maar maximum 100 jaar. Dus ja, ik ben 100 jaar, hè. Tuurlijk. En dus, oh ja, ik heb het toch niet gezegd. De personage waar we vandaag aan denken is, ik was een paar uur geleden een blooper aan het kijken. En, allee, zo. En typisch MLG is eigenlijk Shrek. Dus wij gaan Shrek opzoeken. Is het een vrouw? Nee. Is je personage echt? Voilà. Nee. Denk je personages kunnen uitvallen. Ja, natuurlijk. Die vecht je personage. Waarschijnlijk. Allee. Wel. Als ze bedoelen in boksen, dan. Allee. Nee, waarom niet? Draagt je personage een hoofdtaksel, hoedkap? Wat? Nee, nee. Personage geel? Nee. Komt je personage een tv-serie? Is je personage een volwassen man? Hij is een troll. Komt je personage uit een stripverhaal? Nee. Is je personage een mens? Nee. Is je personage een dier? Nee. Heeft je personage haar? Nee. Heeft je... Staat je personage op 2 poten/benen? Ja! Is je personage bekend van Pretty Little Liars? Nee, nee. Is je... Waar ben je? Is je personage een YouTuber? Nee. Komt je personage voor een Mario spel? Nee. Is je personage klein? Een Mario spel? Is je personage klein? Nee, is redelijk groot eigenlijk. Is je personage verband met Slenderman? Nee, nee. Is je personage beroemd dankzij film? Ja, ja. Is je personage groen? Ja, oké, ik weet het. Wacht, je personage weet je? Cube en klein, weet ik niet. Is je personage dik? Ja. Is hij dik? Ja, dat heb je net vertaald, ja. En je denkt aan Shrek. Wauw. Wauw. De volgende persoon waar ik nu aan ga denken is... wacht, wat wilde ik weer in mijn hoofd? Oh ja, ik weet hem weer. De volgende personage waar ik aan denken is de ene andere. Ja, dat was hem. Ja, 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 ik weet dat het leuk is om met jou te spelen. Ga nu maar weg, geweldig. Op een bepaald moment was je weg, maar... is je, dus ja, Freddy Fazbear, zo gaan we. Is je personage echt? Nee. Is je personage een dier? Nee. Draagt je personage schoenen? Ik denk niet wat je zijn voeten kan zien, nee. Heeft je personage benen/poten? Ik snap niet waarom hij dat niet zou hebben. Is je personage klein? Wow. Nee, niet wel. Ik weet niet echt hoe dat is. Is je personage slecht? Ja. Yeah. Heeft je personage Minecraft? Nee. Heeft je personage dankzij film? Nee. Komt je personage voor in een horrorspel? Well, ja, ja. Heeft je personage iets te maken met robots? Ja, hij weet het al. Is je personage de vorm van een dier? En hij weet het. Ja. Ja. Is je de vrouw van... nee. Speelt diegene. Wat? Weet ik niet. Of ze vliegen? Nee. En je denkt aan Freddy. Five Nights at Freddy's. Heel juist. En we keken daarnet. Nu nog iets. Vandaag is de, zo de videospel. Ik weet het in het begin deed ik check, maar vandaag is de videospel
Allee, keer. Dus we gaan allemaal vier. En deze keer gaan wij de enige andere Tomb Raider. Lara Croft. Ja, Lara Croft. Dus, wij gaan beginnen. En als je die vraag blijft stellen, dan gaat het niet blijven. Video's maken bestaan niet echt. Oké, dus Lara Croft. Nee, is je, dacht je, ja, ja. Zo, oudje moest geen kleding dragen. Is je personage een volwassen is je personage een volwassen man? Is je personage van een vrouwelijke stad? Ja. Is je personage blond? Dat weet ik echt niet. Heeft je personage een zoon? Dat weet ik niet. Iets te maken met Akinator? Nee. Heeft je personage donker haar? Dat weet ik niet. Heeft je personage Griekse origine? Dat weet ik niet wat het is. Nee. Is je personage een pelt? Nee, bestaat niet echt. Is de achtergrond van het personage het Midden-Oosten? Midden-Oosten, wacht. Hè? Ah ja, dat is Saudi-Arabië en zo. Nee. Heeft je personage iets te maken met Rome? Nee. Heeft je personage schoenen? Ja, ja. Speelt je karakter graag Battlefield met zijn vrienden, maar hij bestaat niet echt! Nee! Hoor uit een boek. Nee. Vecht je personage? Ja. Heeft ze bruin haar? Ik denk van wel eigenlijk. Draagt je personage een masker? Nee. Komt je personage het PC-spel? Ik weet niet. Ik denk niet waar je Tomb Raider op PC kan spelen. Dus nee. Is je personage een god of een godin? Nee. Is je personage de vriend van de hel? Nee. Is je personage bekend over heel de wereld? Oh, ja, eigenlijk wel. Komt je personage een Game of Thrones? Nee. Is je personage slecht? Nee. Is je... nee, niet de heks van Clash of Clans. Volgende. Ja. Houd je personage van dansen? Ik weet niet waar jij het nu opeens over hebt, maar nee. Komt je tv-serie? Nee, zeg gewoon komt uit de televisie. Nee, komt je personage... Ja, eindelijk, zal ik doen. Link met Nintendo, nee. Dat weet ik niet. Zou kunnen, ik heb nog nooit een Tomb Raider spel gespeeld. Heeft je personage iets te maken met schietspelletjes? Ja, ja. Heeft je personage iets te maken met zombie? Nee. Is je personage wit? Wit? Wat bedoel je wit? Nee. Heeft hij zij een goed schot? Schot? Zo, wat is dat? Is hij Aziatisch? Een soort van spel? Rood haar ook? Nee. Is je personage militair? Nee. Oei. Is je personage ouder dan jouw ouders? Nee. Is je personage een dier? Nee. Komt je personage in Call of Duty? Nee. Is je personage in de ruimte geweest? Dat weet ik niet. Is deze personage staan? Dat weet ik ook niet. Heb jij de controle over de personage? Wacht, waarom niet? Komt je uit first person shooter? Wow. Ik weet zo weinig over Tomb Raider. Wat? Ja, hij is een vrouw. Weet ik niet. Nee! Kan je personage magie gebruiken? Nee. Het is geen heks van Clash of Clans. Is je personage op een ruimteschip? Nee? Ja, hij gaat weer fout hebben, hè. Die zie je hier. Sherry Birkin, Resident Evil 6 persoon. Nee. Nee. Hij weet het echt niet. Houd je karakter van TNT? Nee, nee. Het schijnt nu weer te zeggen. Als je Grieks wil, het waarschijnlijk. Nee, nee. Heeft je personage magische krachten? Nee. Heeft je personage een sterk schot? Wat is dat? Hoort je personage tot de League of Legends spel? Nee.
Heeft je personage in Amerika? Wel, wat heb je echt gemaakt daarmee? Het fantasiewereld, nee. Kijk eens hier. In de tv-serie Attack on Titan, nee, kijk. Hij heeft die vraag gesteld en nu zou hij het moeten weten. Nee. Kijk, eerst. Nee. Eerst vraagt hij of dat het Tom Raider komt. Ik heb ook al gezegd dat het een vrouw is. En wat het uit video. Allee, en wat het uit de schietspel komt. Dus. Allee, je zou het toch al moeten weten. Ah, eindelijk! Heeft dat zo lang moeten duren? Voor een persoon van een van de gekendste videospelcharacters ooit. Ja, maar dat was het voor deze video. Ik hoop dat jullie hem leuk vonden. Doe zeker abonneren op mijn kanaal. En doe een like en abonneer. En ja, tot de volgende keer. Doei!